Oké, mensen, ik ben dus in de faction Raidable gegaan en dit is een undercover op Frisky Games. Oh. En yo kijkers van Gewoon Gerlof, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video op Frisky Factions. Dit is een andere video dan normaal, want in deze video ga ik undercover op Frisky Games. En ik zit dus daarom op een alt, hij heet Lazorium en hij heeft Husky rank. Ik doe nu even Kid Husky, want dan kom ik wat sneller in een faction als ik stuff heb. Zo, en dan doe ik ook nog even slash reclaim. En dan heb ik twee Frisky keys, die ga ik ook nog even snel openen. Ho. Even snel naar de crates toe. Oké, wat krijg ik eruit? Oké, wat gold blocks en een mighty bow. Alright. Zo. Mighty bow. Oké. Doe ik allemaal even in mijn ender chest. Per se nodig. Oké, jongens. Dan ga ik dus eventjes een flinke MSG sessie houden met heel veel mensen. En dan hopelijk word ik geaccepteerd in de faction. Dus tot zo. Oké, boys. We hebben bait. We zitten in de faction Raidable. Ja, na 3DTR zijn ze, dus... Alright, ik ga even adden op Discord. 1 hour later. Oké, boys, we gaan hem bellen, let's go. Hey. Hallo? Hallo, hey. Oké, kom maar F home. Is de faction een beetje actief? Er is iets, hebben we nog een beginnende factions. Oké. Je ziet er wel goed uit. Oké. Wil je maar ook testen op PvP? Echt heel veel boeit. Is het hoe meer players, hoe makkelijker het is. Oké, ik zit nu op build FFA. Duel maar. Best wel actief. Ja? Wie? Wie spelen hier? Kloot, Gerlof, Kloot. Kijk jij ze ook, want... Bierhaai? Ik kijk soms. Kijk ik Gerlof. Ik heb laatst even naar Bierhaai gekeken, wat hij doet. Jee. Vooral weinig YouTube. Misschien moet je je gevoeligheid van Discord daar beter zetten. Ja, ik kijk of Gerlof online is. Zullen we naar zijn base? Ja, is goed hoor. Ja. Zullen we naar Gerlof base? Oh, hier is het. Oh, iemand anders van de faction is ingelogd. Simon. Oké, pak hem. Oei. Ik heb hem geraakt. Pak hem. Oh, hij heeft mij geraakt. Hey, ik heb hem ook. Goed zo. Oké, ik schiet hem weer. Oh. Raakt. Ik ben niet tip te halen. Oh. Wie is effect? Is van upgrade. Oh, je wordt gewoon gevecht. Yo, 3 pearl. Ben je eerst? Oké, ja, ik heb geen pearls. Hoe ben je eigenlijk op de server gekomen dan? Door allemaal YouTubers. Wie? Door YouTubers, door Elwins vooral. Oh. Welke Frisky YouTubers kijk jij? Ik kijk Gerlof wel eens. En ja, Gerlof vind ik wel de beste, denk ik, van degene die er zijn. Oké.
Kijk je ook andere YouTubers nog? Oh ja, UB. Oké. Hij heet Heiko, toch? Hoe? Heiko heet hij toch? Weet ik niet. Oh. Heb je een dissert? Heb je zo'n kit? Die je kan gebruiken? Nee, nog niet. Ik denk dat ik de traps wel af ga maken. Want ik word altijd gespliefd of in zo'n piston trap of zo. Dat is altijd hetzelfde. Ja. Dat is wel kut. Als wij het nu bij mensen kunnen doen. Hoe oud zijn jullie ook alweer? 14. Huh? Hoe oud zijn jullie? 14. Jij, Citon? Jij was ook 14, toch? Citon? Ik ben ook 14. Oké. Ik ga even de trap. Ach, jongens, kom eens hier naar mij. Wacht, kom eens, Citon. Ik wil een screenshot maken zodat ik bij jullie in de faction zet. Mag dat? Natuurlijk. Ja, oké. Eerste faction hier. Oké, mensen. Ik ben dus in de faction Raidable gegaan. En dit is een undercover op Frisky Games. Oh. En die zit in mijn video. Ik hoorde het al een klein beetje. Ik hoorde dat Gerlof wel de beste YouTuber is, hoorde ik. Ja. Nice. Dus ik ga zo meteen even op mijn main en dan ga ik jullie wat setjes geven, want jullie zijn een beetje... Ja. Ja, redelijk. Zo heel goed uit, zeg maar. Thanks. Dus hadden jullie het gedacht dat ik dit was? Want ik heb ook tering last van mijn stem. Ja, dat had je al verteld in die video. Ja, ik wist het niet zeker, ik hoorde het een klein beetje, maar ik wist het echt niet zeker. Ik hoorde het een beetje, maar een soort van... Weet zeker, ik kan niet opeens zeggen tegen iemand, hey, ben je Gerlof? Ja, stel eens goed. Nou jongens, dan geef ik deze mensen even wat setjes op me mee en dan gaan we nog even pvp'en, dus tot zometeen. Ik ben niet heel weinig spullen. Alright, laat me in, MSC. Laat me in, 2v1. 2v1 kan ik ze zelfs nog hebben. Ja, ze zijn niet heel goed. Oh nee, ik ben Martijn als Betty nu ook erbij. Kijk, okay, kan jullie kijken. Ik ga de trap even uitmaken. Ja, wees ready, Citon, als je misschien mee kan. We staan er gewoon een beetje vlakbij in de buurt. Waar we het open kunnen krijgen, of? Maar gisteren was het ook zo met die X-Spark en die zei, laat me alsjeblieft met rust. Want ik was hier min 6 die TM. Fuck. Oké, let op, hè. Eens kijken wie de damage doet. Volgens mij ben ik dat. Ja. Oké, jammer. Ja. Blijf hier gewoon, maar niet uit. Ik ga de treble uitminen. Even kijken of er nog iemand is doodgevallen. Oké, jongens, blijf hier goed staan. Blijf hier goed staan. Ik heb geen gear, dus... One hour later. Ze zijn wel redelijk pushy. Daar gaan we dan, let's go! Haha! Duck target X-Spartan? Ja. Ik pak gewoon iemand die hier grappig is. X-Spartan is slechter, dus. Heel veel cap bij me. Oh, een bord low. Oeh, ik kwik door misschien, of niet? Ze doen zo gek. Ik heb Husky Bow en zo. Ik heb een beetje van je stuk. Oké, jongens, zoals beloofd krijgen jullie van mij 3 diamond setjes en 3 swords. En even kijken. En dit is heel ziek wat ik jullie nu ga geven. Stack apples. Zo. Dus ik hoop dat jullie nog heel veel plezier gaan hebben op Husky Factions. Jongens, vergeet zeker geen duimpje omhoog te doen en te abonneren op mijn kanaal. En dan zie ik jullie bij de volgende video weer. Later. Back home to you.